In Us dierentuin zorgen we alle weekend bij Aquazoo in Ljouwert. Het park wil dit jaar weer vol meedraaien en de leukste attractie van het noorden worden. En in deze aflevering komen er zwartvoetpinguïns helemaal uit een dierentuin in Frankrijk. Het rint alleen nog alweer een beetje uit. En verzorger Jeroen maakt het een carrière-switch. Ik ga een opleiding verpleegkunde doen. Morgen komt er een groep zwartvoetpinguïns binnen. Helemaal uit Frankrijk. Thijs is druk dwand om het hele verblijf kind te maken. Thijs werkt jarenlang in Engeland in een dierentuin. Maar noterheid is er weer waarom in Nederland. Ja, ik heb met mijn familie of met mijn gezin in Engeland gewoond. Sinds vorig jaar een dochter. En toen heb ik besloten om toch dichter bij de familie in Nederland te komen wonen. Dus toen zijn we terug naar Nederland verhuisd. Dus ik heb inderdaad hier in Aquazoo 10 jaar terug als oproepkracht begonnen. En dat voor een jaar gedaan. Toen moest ik op stage in Engeland. En toen ben ik in Engeland blijven wonen. Je hebt ook een beetje een Engels accent bijna. Ja, klopt. Ja? Ja. Op een gegeven moment sprak ik beter Engels dan Nederland. Er binnen op dit staat al pinguïns in Aquazoo, maar nog geen zwartvoetpinguïns. We hebben op dit moment ook de Humboldt-pinguïns. Die komen uit Zuid-Amerika, maar de zwartvoetpinguïns die komen uit Zuid-Afrika. Niet deze pinguïns, die komen uit dierentuinen in Europa. Die zijn ook gewoon in gevangenschap geboren. Verzorger Jeroen begint ons zijn voederronde. Dan ga ik nu ringstaartmaakjes voeren. Ik heb eigenlijk als kind altijd al geroepen dat ik dierverzorger wou worden. Ja. En ik heb het geluk dat ik van het vak heb mogen proeven. En ik ben er ook heel blij mee dat dat dus gebeurd is. Ik ben op 18-jarige leeftijd begonnen als weekendkracht in Dierenpark Emmen. En daarna doorgegroeid tot leerling dierverzorger. Dat is eigenlijk een flexwerker, 0-urencontracter. En met meer verantwoordelijkheden als een weekendhulp. Toen uiteindelijk naar Apel gegaan, seizoenswerk gedaan. En na Apel ben ik hier terechtgekomen. Ik heb passie voor mijn vak, dus dat houdt altijd in dat je gewoon rustig kan praten over je dieren. En dat je mensen ook kan inspireren op die manier om ook van de natuur te gaan houden. Dit ben Jurjan en Ewout. Jurjan is dierengek. En zijn vrienden liet hem dus zijn leefde uitleven. Nou, we dachten van, het is vandaag weer eens mooi weer. En we hebben vrij. En we hebben inderdaad vrij op deze mooie zaterdag. We dachten, Aquazoo, leuk. Oké. Dieren kijken. Ja. Ik hou er zo heel veel van, dat is wel leuk. Oh ja? Ja. Wat vind je er zo leuk aan dan? Ik weet het niet, maar van jongens af aan, hè? Is het zo? Ja, het is altijd leuk om hier. De laatste keer dat ik hier ben geweest is ook al een tijdje geleden, dus... Oh, dierenliefhebber. Ja, inderdaad. Ja, nou, ik heb er wat minder mee, maar hij kwam met het idee, dus... Ik vind het altijd sowieso even mooi. Ja, wat vind je die beesten fascinerend of zo? Ja, op een of andere manier nog steeds, ja. Ik ben zelf een muzikant, maar ik vind die beesten altijd heel erg mooi. Er is wel een groot verschil muzikanten en dieren. Dat is wel twee verschillende. Nou, Michael Jackson hier ook een aap, dus... Ja, ik zat ook wel een aap willen, maar ja. Ja? Ja. Ik heb gelukkig 2 zusjes. Ik kom heel in de buurt. Ik ken hem wel vanaf jongs aan dat hij altijd ging vissen en zo, zeg maar. En wel padden zoeken, want dat was meer salamanders met netjes. Ach, leuk. Ja, en ga je ook iets... Engeland was het ook leuk geweest. Maar... Ga je er ook nog iets mee doen? Of, Jammer genoeg niet. Nee? Nee. Daar blijft mij houden van, denk ik. Ja. Je gaat leuk om te kijken. Ja, precies. Geen dierenverzorger of zo? Of, Nee, dat wordt het denk ik niet. Denk ik ook niet. Nee, dat denk ik niet dat ik er geduld daarvoor niet voor heb, maar... Nee, precies. Pantas, kom maar! Een hele goede middag, dames en heren, jongens en meisjes. Allemaal hartelijk welkom hier in Aquazoo en in het bijzonder bij onze Zuid-Amerikaanse zeeberen. Ik zit hier net een jaar en ik heb aankomende dinsdag mijn laatste dag. Wat dan? Ik ga een opleiding doen. Hoezo? Ik ga een opleiding verpleegkunde doen. Oké. Waarom? Het trekt me meer, het houdt hier voor mij op, dus ik heb zoiets van, we gaan een andere kant op. Pontos. Hier in het midden zit Conchita. Conchita is onze oudste dame. Conchita is 18 jaar oud. Conchita die houdt heel erg veel van eten. Dat kunt u ook zien aan haar postuur. Want ze is namelijk wat dikker als de andere dieren. Bij de komst van de zeeleeuwen zijn er meer ervaren trainers aangenomen.
Er komt Aquazoo de presentaties naar een hoger niveau tillen wil. Het team moet daarom helaas wel afscheid nemen van Jeroen. Vind je jammer? Of, Altijd jammer. Ik werk heel graag met dieren, maar ja, helaas is het niet anders. Oké. Kom maar. Het leven gaat door, waarbij ik dus binnen een ander vakgebied aan het werk wil. Oké. En mensen helpen vind je leuk? Het lijkt mij heel erg leuk en ik ben ook heel benieuwd of het mij zo gaat bevallen als dat het mij lijkt. Ik denk het wel. Ik denk dat ik daar best wel geschikt voor ben. Dit was alles wat ik u vandaag wil laten zien bij onze zeeberen. De zeeberen deden helaas niet zo goed mee als normaal gesproken. Ze zaten waarschijnlijk lekker verzadigd. Ze hebben vanochtend heel erg goed gegeten. En onze dieren trainen we positief. Dus dat houdt eigenlijk in dat als ze een dag niet zo goed mee willen doen, dat we ze er ook niet toe te gaan dwingen. De reuzenotters waren echt gewoon de kers op de taart eigenlijk van het afgelopen jaar. Ja? Eerste park binnen Nederland met reuzenotters. Nou, dat is gewoon bijzonder. En ook om met die dieren te hebben mogen werken was voor mij echt een ervaring. Björn en Thijs zijn inmiddels wel klaar voor de Penguins. We hebben de pomp erin gezet en we zijn nu langzaam aan het vullen met water. Laat de pinguïns maar komen. Ja, die mogen eraan komen inderdaad. Stefanie maakt het alvast de bandjes klaar voor de dieren. En er zit een systeem in. Deze zijn voor het koppeltje. Er komt één volwassen koppel. Dus die krijgen dezelfde kleur eigenlijk. Het mannetje krijgt hem links en het vrouwtje krijgt hem rechts. En deze bandjes hebben eigenlijk allemaal een verschillende kleur, zoals je kunt zien. En die zijn voor de vrijgezelle pinguïns. Die krijgen allemaal een apart kleurtje totdat ze gekoppeld zijn. En dan passen we ook het bandje van of het mannetje of het vrouwtje aan. Zodat we dus de koppeltjes dezelfde kleuren hebben. Zodat wij altijd weten van, oh, die horen bij elkaar. Pinguïns zijn altijd samen, hele romantische dieren. Broeden ieder jaar met dezelfde partner. Dus, goed voor jou. Ja, netjes. Ja, we moeten nou toch even wachten tot de transport er is. Dus dit is meteen een mooie manier om even de hersenen te trainen. Ik heb de kluut. Die heb je al eerder gehad. Ja, dat is ook het idee van memory. Even wat langer wachten is helemaal niet erg. Nee. Je doet dit niet voor niks, zo'n baan natuurlijk. Nee, je doet het omdat je hebt een passie voor dieren. Ja. En ja, dan is even wat langer wachten is helemaal niet erg. En dan zit chauffeur Bernhard voor de deur. De pinguïns krijgen een bandje om en gaan dan zo hut als mogelijk in het nieuwe verblijf. Hier? De pinguïns hebben een lange reis gehad, komen uit Frankrijk. Dus we hebben ze zo snel mogelijk gelost. En ze zijn allemaal het verblijf ingegaan. Allemaal netjes, mooi rustig. En het is nu natuurlijk donker, dus dan wachten we tot morgenochtend om te kijken hoe ze allemaal zijn. Pinguïns zijn mooie beesten. Maar ze kunnen ook hut bieten. Björn had de handen al de riepen hellen. Ja, je hebt soms wel even te lijden inderdaad. Ja, dat hoort erbij. Dat moet je maar even voor lief nemen. Kijk, ik snap heel goed dat die dieren niet fijn vinden om opgepakt te worden. Maar ja, soms moet het even. Chauffeur Bernhard is wurg van de lange rit. Hij werkte eerder als curator en verzorger bij Aquazoo. Maar moest op ziek naar werk bij de oername. Doe had er de oerstap maken naar de transport. De heenweg hebben we een neushoorn naar Basel gebracht. En daar in Basel een nijlpaard geladen. En de nijlpaard weer gelost in Le Pal. En in Le Pal de pinguïns geladen voor Aquazoo Friesland. En het is ook een beetje thuiskomen, begreep ik. Ja, dat klopt. Ik heb vroeger ooit hier gewerkt. En mist u het hier ook wel eens of niet? Nee, het is nu gewoon anders. Dus het is zo anders. Ja, er is veel gebeurd.
veel nieuwe dingen. Nou, toch mooi. Nou, lekker slapen. Ja, Komende snijden in uw dierentuin had de ringstaartmakies jongen. En komt de beste dokter Del, want Tapir Doudsen liek het zwanger of er is wat slimmer zo'n hoorn.